met haar ogen als een varken met zijn snuit. Oh, mijn rug. Oh, mijn kop. Oh, mijn neus. Ai, mijn wangen. Ja, je bakkes moet soms wel een slag ontvangen. Ik geloof dat ik me beter ergens kan verhangen dan nog in dienst te blijven bij zo'n grote gek. Wat fruttel je? Niet. Spreek de duiven door jouw bek. Een oud. En heb misschien wel 50 meiden versleten. Maar ik heb er geen gekend die zich met haar kon meten. Ze is listig als de duivel. En ze weet zo te vleemen. Dat ik vrees dat ze me ooit nog bij de neus zou nemen. Zo doortrapt sluw is ze. En zo van God verlaten. Krijgt zij mijn pot met geld. Een schat ooit in de gaten. De man heeft een zonderlinge kronkel in zijn kop. De hele nacht ligt hij wakker en staat 50 maal op. De hele dag zit hij binnen, met zijn benen gekruist, als een kreupele snijder op een tafel huist. Maar nu is het op zijn ergst. Och, ik weet me toch al geen raad. Och, Klaartje, hoe hou ik tot jouw eer geheim hoe het met je staat? Dat jij een kind verwacht en nu al haast moet baren. Och, we zijn verloren. Want dit kan ik niet meer klaren. Laat huis hier rijden. Doe nu wat je bevolen wordt. Denk niet dat uit dit huis zo gauw gestolen wordt. Want dieven vinden hier geen munt en ook geen kruis. Veel meer dan wind en spinrag is er niet in huis. Arm ben ik, dat weet ik. En ik draag het lijdzaam en geduldig. Wie er ook klopt, laat niemand binnen. Wees zorgvuldig. Ik moet nu een boodschap doen. En ben zo weer hier. En als er een buurvrouw komt, om een kooltje vier? Doof alle vuren uit, dan valt er niks te vragen. Anders zal ik jezelf met je kop de doofpot injagen. Komt er iemand om water, dan roep je direct, we kunnen het niet missen. Onze ton is leeggelekt. Ja. Roep dat door het raam, we krijgen ook geen insluiper. Komt er een om een emmer, dan is hij naar de kuiper. Van christenen zielen, hoe mooi ze ook praten. Als ik uit ben, mag je niemand in huis binnenlaten. Maar, ga nu naar binnen en hou nu je kop. Ik hou mijn mond en ga naar binnen. Ben zo terug. Doe eerder niet open. Ik ga niet graag weg. Maar ik moet naar het Prinsenhof lopen. Want daar wordt besloten hoe men boetegeld zal delen. Zilveren lepels voor elk. Of het op de doelen verspelen. Waarschijnlijk daar niet. Dan kan ik wel raden dat ze van water saldo samen gaan zitten laden. Bovendien doet dan de gedachte eronder dat ik wegblijf omdat ik geld heb gevonden. Hoe goed ik het ook verberg. Het is toch net of iedereen mijn geheim wel kan dromen. Met zoveel zwier zeggen ze mij nu goeiedag wanneer ze mij ontmoeten. En juist degene die mij vroeger maar magertjes plachten te groeten. Het is van goeiedag waarnaar. Waar ga je heen waarnaar? Hoe vaar je vaar? Adi, het allerbeste. Het ga je goed. Een goed jaar. Al op een stekendorentje, dindomdijne. Al op een stekendorentje, dindomdom. Daar zat een sneeuwwit vogeltje. Daar zat een sneeuwwit vogeltje. Al op een stekendorentje. Ik wil dat je beseft dat ik je zuster ben. Je voor je eer en je welzijn moet zorgen. Ah. En je voor onheil moet bewaren. Wat heb je te zeggen? Wel, je bent nu al een man op jaren. Ah, en als ik jou verlies zonder kinderlijk erven, zal de naam van mijn vaders geslacht uitsterven. En daarom maalde het vannacht steeds maar weer door mijn kop hoe ik je moet uithuwelijken. Je zou nu of straks de kolder kunnen krijgen en aan een hoer blijven hangen lichtvaardig en vals. Meen je dat echt, zuster? Ja, ja, in ernst. Dan breng ik me om hals. Waarom dat?
Luister naar mij, Rijkaard. Laat je raden, brave man. Slaat niet in de wind. Jouw welzijn hangt af van mijn plan. Goed, ik stem toe. Lever me morgen een bruid op, maar op voorwaarde dat ik haar overmorgen de deur weer uitschop. Je spot met me. Maar hoor eens hier. Let nu eens goed en laat die grappen varen. Ik ben een weduwe op het spoor. Van 40 jaar. Oh, misschien een paar jaar meer of minder. Maar het is daaromtrent. Die weef heeft door een afgetroggeld testament met temen en vlemen van haar man verworven dat beste deel van zijn goed op haar is verstorven. Dat kreng. Ze zit goed in het goed. Is prachtig behuisd. Van onder tot boven is ze in alles juist. Ik weet wie je voor hebt. De weduwe van Klaasje Klik. Maar wij passen niet bij elkaar, die lobberik en ik. Je had me wel tot een huwelijk verleid als ze was aangekomen met een 18-jarige meid. Zoals buurman Warnaars dochter. Die kon mijn pijn wel stelpen. Als je zoiets wil, dan kan ik je ook wel helpen. Maar niet met die van hiernaast, heus. Daar zit geen cent. Maar het meisje is heel mooi. En de vader een goede vent. Goed. Als je dat dan wilt. Ik ga het vragen aan haar vader. Kijk, spreek nu van de duivel. Van ginder komt hij laden. Buurman Warna, goeiedag. Hoe staat het leven? En jij dat, buurman Rijk, dat God je een goede dag mag geven. En jou een goed jaar, waarin je geen verdriet geschiet. Als de rijke de armen zo toespreekt, dan is dat niet om niet. Ik vrees dat de meid dan van mijn pot heeft verteld. Hoe gaat het? Goed en zoet, maar slecht voorzien van geld. Zoals met eenvoudige lieden als ik in het algemeen. Oh, het geluk in het leven draait niet om geld alleen. Met een goed humeur heb je ook al een gelukkig lot. Oh, wat flinkt hij zalvend. Ja, het gaat hem om de pot. Ik klaag over de armoede die ik moet leiden. Mijn enige dochter is oud genoeg om te vrijen. Maar daar ik geen geld heb om haar een bruidschat te vererven, komt er ook niemand om haar ja-woord werven. En ik zou er zo graag bij mijn leven nog een man bezorgen. Want ik vrees dat, als ik sterf, zij nu of morgen in deze ongeregelde tijden op het slechte pad zou raken. Als je anders geen nood hebt, kun je je klagen staken. Ik zal er wat aan doen, dus de moed niet verloren. Oh, ik weet waar hij op uit is, maar dat gat zal hij niet boren. Ik heb je iets... Hij heeft het op mijn pot gemunt, vandaar dat hij zo vlijt. Ik heb je iets bijzonders te zeggen. Ik ben mijn geld al kwijt. Oh, hoe zwaar is het mij te moe. Buurman, waar loop je zo naastig naartoe? Ik heb in huis iets te bevelen dat ik anders vrees te vergeten. Ik kom zo weer bij je. Als ik hem laat weten dat mijn boodschap is zijn dochter te verzoeken tot mijn huisvrouwe, dan denkt hij dat ik met hem spot. Want zo ongelijke stand zie je zelden trouwen. Een pot is behouden. Wat wou je zeggen, buurman Rijk? Wil je antwoorden op mijn vragen? Ja, als ze zo zijn dat ze mij behagen. Onbillijke vragen zal ik je niet doen. Wat vind je van mijn geslacht? Dat is van best wat zoen. Wat vind je van mijn leven? Schroeit dat op dezelfde leest? Je bent heel je leven een beste slokker geweest. De jaren die ik oud ben, kun je wel voorspellen. Ja, dat valt net als aan je duiten, heel wat aan te tellen. Ik heb ook van jou altijd gedacht dat je een eerzaam burger bent. Je wordt door mij geacht. Ga verder, buurman Rijk. Wat begeer je nog meer? Ik verzoek om de zegen van de opperste heer. Omdat jij mij goed kent en ik jou ook al met al, hoop ik
dat je mij dit aanzoek niet weigeren zal. Ik wens dat je me je dochter zult geven tot vrouw. Maar buurman Rijk, wat krijgen we nou? Heb ik dit aan jou verdiend? Hoe kon ik dat vermoeden? Je moet mijn woorden alleen uitleggen ten goede. Het aanzoek is me ernst. Ik meen het wel bewust. Beste man, laat mij mijn dochter met rust. Buurman, geloof me. Ik sta niet te gekken of te jokken. Gelijk bij gelijk pleegt nog het beste fokken. De rijke past iets rijks. Het kale past de kale. Jij zou me niet meer kennen. Mijn dochter zou hooghartig pralen. En ik delf het onderspit. Denk je dat me dat zou lijken? Er is wel de manier van sommige rijken, maar ik zal je erkennen als vader, zoals het hoort. Beloof je dat? Jawel. Gelukkig daarmee. Je hebt mijn woord. Je krijgt mijn meidje. Waarom nog langer te dralen? God, maar wat hoor ik ze binnen kabalen. Hij is er weer vandoor. Weg is hij. Waar zou hij nu weer zijn gebleven? Met al mijn leven. Wie heeft er ooit zo'n vreemde springhaan bespied? Het is met hem, zo zie je me. Zo zie je me niet. Ik zeg het je in koelen bloede, meid. Wees erop verdacht. Buurman, ik geloof dat jij mij niet erg acht. Waar heb ik het aan verdiend dat je met mij de gek komt scheren? Ach, ik hou je voor een man die men moet eren. En als ik met jou de gek steek, steek ik hier op de plaats de moord. Hoe staan de zaken dan? Hou jij je aan je woord? Ja, maar het is maar dat je het weet. Ik kan geen bruidschat afstaan. Dat weet ik toch, heus. Daar zal het niet op afgaan. Ze wordt op die voorwaarde door mij getrouwd. Als je maar niet denkt dat ik een pot gevonden heb met goud. Wat een onzin. Ik trouw haar om haar goede fatsoen. Als je maar goed begrijpt, ik kan geen huwelijksgaven doen. Wij zijn het volkomen eens. Oh, maar ik ken jou. Het is met rijke lui van wat ik geef, pik ik terug en loop jij naar de hel. Nu beloof je me dat je haar neemt zonder beurs, zonder centen. Maar straks laat het in je bol en ligt je huwelijk aan gruzelementen. Jullie soort uit je woord alleen maar af en toe. Ik zeg je dat ik mijn beloften altijd gestand doe. En tot meerder bevestiging van mijn verklaren zal ik mijn vrienden vanavond in jouw huis vergaren als getuigen bij de beschrijving van de huwelijksvoorwaarden. Ik stuur mijn knecht zo vlug hij kan naar de kok om iets te drinken en te schransen. Te bestellen. Want ik weet dat jij het geld daarvoor niet neer kan tellen. Adieu. Tot gauw. O, lieve heer. Het is iets bijzonders geld te hebben. Deze man zou nooit op mijn dochter zijn zin gezet hebben. Als zij niet zou vermoeden, denk ik, van mijn gevonden bezit. Vandaar dat hij vasthoudt als... Daar zit je, Kletskaus. Die in de buurt heeft rondverteld dat ik mijn dochter wil uithuwelijken met veel geld. Je was vlug met je tong, wees nu vlug met je hand. Was af. Ruim de vaten op. Zet de boel aan kant. Witte muur in de kamer. En haal voor een halve duit zaagsel. Bij de kramer. Wat? Ja, laat ze het maar op mijn kerfstok zetten, want dat kan u wel. Meester, wil je door uw geld heen? Dat is te grof spel. Een hele halve duit zaagsel om de vloer te bestrooien. En zodoende zal hij al je goede geld weggooien. Bedenk, als je het toch eens doet, is het al een hele duit. Ja, het is best. Maar ik moet het doen. Want mijn dochter is de bruid. Aha, veel geluk daarmee. Maar met wie gaat ze trouwen? Onze buurman. Buurman? Rijkert. Vanavond wordt hier feestmaal gehouden op het sluiten van het huwelijk. Met de vrienden van beiderzij. Ah, mijn god. Dat zal wat kosten. Maar nee, het kan geen kwaad. De buurman houdt me vrij. Ah. Hij zorgt voor spijs, drank en andere spullen. Ah. Ik moet nu naar de dam. Pas jij goed op je bult. Ja. Ben zo terug. Ja. Laat de deur niet aanstaan.
En houd de boel goed schoon. Want anders geef ik je gedaan. Zodat een ander de huwelijksfooi geniet. Meester! Nu zit ik en klaart je tot de oren in het verdriet. Bruid? De bruid te worden? Maar ze loopt op alle dagen. Ik zie geen uitweg meer uit alle listen en lagen. Maar ik kan beter het huis ingaan. Doen wat mij is opgedragen. Afwachten hoe het ongeluk ons verder komt te lagen. Kom je voor zaken? Jullie moeten voor vanavond een banket klaarmaken. Mijn meesters huwelijk zal ter tafel komen. Hé, dat is nieuws. Ik had er nog niet van vernomen. Nee. Wat krijgt hij er voor een? Welke vrouw heeft hem te pakken? Men zegt van een huwelijk, het komt net zo snel als kakker. Me dunkt ze overviel het ook mijn baas onverwacht. Want hij heeft heel zijn leven over een vrouw niet gedacht. Nu krijgt hij vandaag een bui en zeilde voor de wind naar Wagenaar onze buurman, omdat die zijn enig kind, zijn dochter, aan hem zou geven ten echt. En het duurde niet lang, of het pleit was beslecht. Dat ging dan gauw. Zit, maar wat is je boodschap nou? Wel, deze. Vanavond gaan ze de voorwaarden lezen. Zijn familie als getuige in het huis van de bruid. En ter staving van zijn eer nam mijn baas het besluit dat ze zullen blijven eten met vrienden en magen. En toen hij dat beslist had, heeft hij mij opgedragen terstond naar hofmeester en kok te gaan. We hebben het nu te druk. We kunnen het haast niet aan. Senior Braatvarken heeft gastengenoot vermocht, alwaar wij alle spijs en drank moeten verzorgen. Mijn baas wil dat ik alles klaarmaak zonder enig dralen. Kun je mij niet helpen? Dan moet ik een ander halen. Wacht even. En denk maar niet dat jullie de enige zijn, hè. Wie vanavond bezorgt, bedient ook het trouwfestijn. Als we vannacht niet gaan slapen, dan hebben we alle tijd, hè? Wel, we zullen u gerieven omdat gij het zijt. Maar als het een vreemde was, ik had het niet gedaan. Maar hoe komt het dat de bruid om voor de kosten in moet staan? Die plegen door het huis van de bruid te worden gedragen. Hoor jij de vader van de bruid om cent te vragen? Er kan bij hem niks af. Hij vloekt en hij dreigt iedereen te vermoorden. Als er maar wat rook uit zijn schouw opstijgt. Want dan gaat er naar, hij meent, kostbare warmte te horen. Dus hing hij een zeil over de schoorsteen. Waardoor naar zijn mening de rook niet opeens weg kon zwiegen. Ja. En nog speurt hij een half etmaal lang naar Kieren. Met duizend zulke gierigheden weet hij zich op de been te houden. Ja. Het is zoveel dat ik het haast niet kan onthouden. En ook dienen wij de tijd niet te laten verlopen. Ja, maar als we provisie moeten gaan kopen, dan moet gij zeggen hoeveel volk er wezen zal, zodat we onze begroting opmaken naar dat getal verstaat. Dat dienen we van tevoren te weten. We zullen de plaatsen verplaatsen precies uit moeten meten. Goed, dan gaan wij daarheen. Loop even mee met mij. Nee. Een hofmeester hoort te schrijden aan de buitenzijde. Ja, men vindt in Holland gierige gezellen. Daar kan ik dich een hele historie van vertellen. Ja? Laatst was hij bij zijn nicht Treintje de gast. Ja. Die gelegenheid nam hij waar. Hij heeft eerst gevast, 3 dagen van tevoren, zoveel hij verdragen kon. En toen hij bij Trein aan het eten begon, heeft hij zijn buik met zoveel spijs gestoffeerd als in 3 dagen daarin kan worden verteerd. En zo was hij op 1 dag de gast voor 7 dagen. Hey, maar kon ze maag het verdragen? Of bekwam hem de maaltijd als een hond de vette worst? Hij kreeg zo'n pijn in zijn pens en zijn borst van rombomsla, de trom van knorren en murmureren, alsof er 50 man in zijn pens zaten te disputeren. Bah! En wat zei de dokter dan van zijn urine? Hoe men ook praatte, hij wou geen dokter zien. Nee. En dus gebeurde het niet. Wat vind je van Blomvijk? Oh, gierige luisparen, nogal zitten ze in de drek. Ze hebben liever een daalder dan een hemelstroosje. Als hij zijn nagels knipt, bewaart hij de snippers in een doosje. Ik wou mijn stand ophouden als vader van de bruid. Maar een zootje aal, niet ik er wel het touw. Voor 6,5 duit. Een schelvis kabeljauw, daar begin ik zo niet aan. Dus ben ik van de vismarkt naar de vlees al gegaan. Maar kalfsvlees, lamsvlees, ook al was het tweede keus, voor 12 cent het pond. Ik heb het in mijn leven heus wel 100 maal voor 6 cent te zien verkopen. Een gap.
Dat marktvolk zal mij het vel over de oren stropen. Want dan kost het me nog braadvet. Turf en hout. Hallo. Alles is zo duur vandaag. Er wordt raad van koud. Wie wat bewaart, die heeft wat. Het leentje van mijn peet. Het wordt niet zo makkelijk verdiend, hè? Ah, als je het maar weet. Het wordt niet zo makkelijk vergaard, dan verslemd of verzopen. Wat zie ik? Een achterdeur staat open. Iemand is mijn schat op het spoor. Oh, ongeluk is mijn deel. Is dit nog geen bruidspot? Mensen maken er een van. Een bezemsteel. Je moet roeien met de riemen die er zijn, heb ik altijd gehoord. Jongen, de spijzen staan in dit briefje. En maak maar voort, zeg tegen de vleeshouwers en vogelwijven dat ik u gestuurd heb. Hé, die pot is veel te klein. Is er geen groter in de buurt? Oh, ik dacht het al. Nu weet ik het zeker. Dieven zoeken geld. Oh, wat klopt mijn hart. Oh, wat ben ik ontsteld. Ik zal er roepend, schreeuwend, krijsend achteraan gaan. En zolang ik kan staan, zal ik ze van de baan slaan. Ik ben bondblauw. En vol bloed zo ging ik te keren met zo'n stok. En het hielp niet of ik riep. Hou op, ik ben de kok. Oh. Zeg eens, weet je wel dat je me dreigde daarmee? Had ik van al mijn zonden zo'n spijt is van het dreigen dat ik deed. Ik was op mijn sterfdag voor de hemel verloren. Ik zeg je dat er nooit geen groter schelm dan jij is geboren. En dat ik op niemand zo fel ben gebeten. Ah! Ah, nee, lekkere vent. Alsof ik dat niet zou weten. Waarom gebruik je grof geweld zonder enige reden? Vraag jij dat nog, stuk dief? Ja. Wat zoek jij in mijn huis? Als ik uit ben, hoor jij buiten. Zal men bij jou vandaag geen huwelijk sluiten? Ik en de hofmeester kwamen het maal bereiden bij jou. Wat gaat het jou aan? Wat ik wil eten, het zij haar of vrouw. Geloof me dat ik zat op hem in mijn buik te stouwen. Ik vraag u of dat je vanavond geen gastmaal zult houden. Zeg me waarom dat we die maaltijd niet bereiden moeten. Vraag jij dat nog stuk schoon? Ja. Wat heb jij te vroeten? In de kamer, bij de haard en het hele huis door? Dat wou ik je afleren. En dat koop je ervoor. Als jij je enkel bemoeit met het koken, dan had ik je niet meer naar de hersens gebroken. Ik op! En kom mijn drempel niet erna. Of het kost je leven. Ah! Ik denk dat je me de hoed met pluimen terug zult geven. En het ene kost me voor de zilver beslag, anders wijk ik niet van hier. Dat duurt het hele dag. Mijn god. Ik had altijd anders dan je had uitgekiend. Ik dacht ik verdien dik aan het vlees. Terwijl nu de dokter aan mijn vlees verdient. Kom binnen. Ik sta het nu toe. En ik denk dat je er blij toe bent. Kook en smoke. Klat en kroei, net zolang tot je moe bent. Loop vrij door keuken en kamer, waar je maar wil. Ik hou verder mijn mond en ik verzoek jou om te zwijgen. Lekkere vent. Je bent gehuurd om te koken, niet om slag te krijgen, verstaat je dat? Als je geld wil, daag me dan voor het gerecht. Of anders, hou je mond en wees een goede knecht. Hoe kan hij zonder bewijs procederen? Mijn god, zo dremente. Een arme man legt het af bij de heren. Wie het met een rijk man aanlegt, trekt altijd aan het kortste eind. Of je nu in zijn familie trouwt
hem als je vriend herkent. Of als koopman een vennootschap met hem wilt sluiten. Je delft het onderspit. Hij raakt binnen, jij blijft buiten. Dit merk je weer aan Rijkert. Hij vraagt voor de leus mijn kind in echt. Maar hij heeft het er vast en zeker op aangelegd mij behendig mijn pot afhandig te maken. Ik denk dat hij dit volk bekwaam als hij zijn slinkse zaken met opzet gehuurd had en naar mij gezonden, omdat ze mij mijn pot ontfutselen konden. Hela, maar daar komt mijn aanstaande schoonzoon aan. En als ik hem laat voorbijgaan zonder een goede dag te zeggen, dan zou men dat bij onze verhouding ongepast kunnen vinden. Ziezo, ik heb nu gesproken met al mijn vrienden. Ze prijzen de vrijster. Ze hebben de vader geprezen. Ik vind ook dat het bijzonder nuttig zou wezen als de rijke vrijers allemaal een arme dochter gingen trouwen. Want dat zou heel de stad beter in eendracht houden. Wij zouden minder worden geplaagd door afgunst en nijd. En als zij konden hopen door rijke luiszoontjes te worden gevrijd, dan zouden ze zich minder begeven, zoals ze nu soms doen, in het oneerbare leven. En dan maakten wij het met geld verspillen ook niet zo bont. Gods Christus, wat een schoonzoon krijg ik. Hoe fraai roert hij de mond. Hoor hem van zuinigheid spreken. Hoe redelijk is zijn reden. Zou men de arme dochter zo ten huwelijk besteden, dan kwam het er voor alle vrouwen alleen nog maar op aan met hun goede manieren te geraken aan een man. Dan was het uit met de vrouwen die je nu dagelijks hoort praten. Waarom zou ik niet? Hier rammelen mij ducaten. Ik heb hier zoveel ingebracht, dat is heel wat meer dan jij. Ik wil zondags in Damast gaan en door de weks in zij. Ik wil net zo'n ketting als mijn nicht. Door jou wordt niets verboden. Ons buurmeisje draagt een armband naar de nieuwste mode. Altijd is er wel iemand in je voorhuis op bezoek. Dan weer is het de naaister met kant en fijn doek. Ook al heb je al een huisnaaister voor alle dagen. Dan komt er een bontwerker met sabelbont aandragen. En het is of werksters en schuursters dag en nacht bij je wonen. Dan komt de borduurwerker met zijn patronen. Of dat alles geld kost. Ik wed dat je het nog niet voor een enorme som koopt. En dan heeft ze nog een krans van kwebbelkousen waar je hoofd van omloopt. Godzakkerloot. Je moet ze horen lullen. Tweemaal per week lezen ze blad na blad de lopende nieuwtjes uit vier hoeken van de stad. Nauwkeurig vergaard door secretaris Lotje. Daar hoor je wie er geil is en wie er zit met een motje waar arm en blauwtje liep, waar gehoor is een vrouw op het lijf gaat, dat Jan onder de plak zit en dat Krijn zijn wijf slaat. Summa summarum. Het is zoveel dat ik er van braken moet. Donder en bliksem, aanstaande schoonzoon, jij kletst wel goed. Man, jij weet wel wat je zegt. En dan heb ik je nog niet 1/1000ste van hun streken voorgelegd. Ik lag liever in 25.000 vagevuren dan dat ik met een rijk wijf zou beginnen. Oh, dat hoor ik graag. Dat maakt mij warm van binnen. Jij bent een man naar mijn zinnen met jouw zuinige aard. Jawel. Maar ik hoop toch dat je op je dochters bruiloft wel je eer bewaart. Zijn je bruiloftskleren al af? Al afgedragen? Ik heb van mijn eigen bruiloft nog een half zijde mantel met heel zijde mouwen. Me dunkt dat ik die op jouw bruiloft ook dragen kan. Iedereen moet zich kleden naar hij besteden kan. Wie niets heeft, moet niet doen of het geld zal regenen. Je hebt toch wel iets en God kan dat zegenen en zo jouw kleintjes groter maken. Oh, wat hoor ik daar. Ja, hij weet van de pot, de meid heeft mij verraden. Oh, ik wou dat ze met haar aars over een hekel voer. Wat mopper je in jezelf? Die vervloekte pekelhoer. Deed ik dan soms niet alles om je te gerieven? Oh, dan moet jij juist vragen. Je stuurde mijn huis vol dieven. Krioelde door mekaar en dat me toch een praats. Het waren wel 7 koks en 300-400 maats. Stuk voor stuk, eerloze schelmen. Doortrapt slecht God vergeten. En ze hadden allemaal 2 per handen bij mijn beste weten. En ze grepen om zich heen. En denk niet dat zo'n pot of pan vroegen. Rovers van kop tot één. Zelf de kleren die ze droegen waren als een lijmstok besmeurd met klidder en kladden. En daar bleef alles vast aan plakken wat ze aangeraakt hadden. En moet ik geloven dat jij ze hebt laten begaan? Al zat je lijf vol ogen. Je kon ze niet gadeslaan. Ze waren krom geduimd en gevingerd, zoals een raaf gebekt. Wat vind je van de wijn? Heeft het vat al eens gelekt?
Of was dat toen je uitging nog niet aangekomen? Ik heb niks van wijn vernomen. Ik geef er ook niet om. In mijn huis hoor je nooit glazen klinken. Toch moet ik jou vanavond eens onder tafel drinken, want het is ongepast een huwelijk droog te sluiten. Ik hou er niet van. Je moet, want anders neemt onze vriendschap de kuiten. Je moet op het slagen van het huwelijk drinken. Nu je dochter de bruid is. Oh, ik pas wel op. Ik weet waar hij op uit is. Hij wil mij met een handigheidje dronken maken om zo mooi en makkelijk aan mijn duiten te raken. Maar broertje, dat roertje draai me niet. Zo neem je mij niet beetje waar ik waar naar heet. Ik zal mijn pot buitenshuis op een veilige plaats verstoppen. Dan is hij wel zijn wijn kwijt, maar zijn list is naar de knoppen. Nu, wat zeg je? Drink je een stuk in de kraag? Wat beuren moet, moet beuren, zei de boer. Dus beurt het vandaag. We zullen het op een drinken zetten als alles voor elkaar is. Adieu dan. Tot vanavond. Ik ga naar de notaris. Oeh, geld. Wat wordt er om jou een listigheid bedreven? O, pot, hoe menige man sta jou naar het leven. Ja, ja, ik dacht het al. Ik krijg met die schoonzoon een rekel thuis. Maar waar verstop ik de pot het best? Laat eens kijken. In het knekelhuis? Nee, ik zal hem begraven op het kerkhof der ellendigen. Want men begraaft enkel veroordeelden in dat ongewijde veld. En tussen vandaag en morgen wordt er niet terechtgesteld. Als je voor elke bruiloft zo moet rennen en sjouwen, dan hoop ik maar dat ze niet elke dag bruiloft houden. Naar onze ritsert heb ik gezocht, van ver tot dichtbij. En eindelijk wees een van zijn vrienden me naar de boekerij en daar vond ik hem. Hij zat er met zijn neus in de boeken. Gods Christus, ritsert, zeg ik, wat heb ik dit lopen zoeken? Al wel, zei hij. Van waar die haas? Wat is er? Laat de zoren. En ik zei het hem van zijn ooms huwelijk. Het was een donderslag in zijn ogen. Die vent bestierf het haas. Hij werd eerst rood, toen wit. Ik denk dat hij de smaak al te pakken had van zijn ooms bezit. Zo'n rijke oom, dacht hij, zal nu wel niet meer trouwen. Maar bij God, op zo'n oude petermoei kun je vertrouwen. Ooms. Pas op, hè. Daar vergis je in. Al zijn ze oud, afthans, opeens krijgen ze zin. En dan gaat dat net zo snel als bij de groene knapen. En dan gaat zo'n oude man met de jongen. Met de jong meisje slapen. Kijk uit. Ik moet zo handig te werk gaan dat niemand mij ziet. Ziet er ook iemand achter het venster? Niet. Hier zal ik mijn hart en mijn nieren begraven. O, kerkhofje, kerkhofje, bewaar mijn haven. Laat het niet in handen vallen van een snode dader. Ellendig kerkhof. Bij God, het is de bruidsvader. Ik denk toch niet dat hij hier iets heeft verloren. Tenzij een van zijn voorouders
waaruit hij is geboren. Op dit uur. Door een kop zal ik je breken. Ik zeg je, geef het hier. Waar sta jij te breken? Op rabbelt deze gek? Wie doet jou iets te kort? Stuk dief geven. Terug! Kom hier met de stukken. Oh, wat heb jij mij te trekken, te duwen en te rukken? Godzeldremente man, ik zeg je, laat mij gaan. Hier dan en hier en hier. Oh, wat heb je mij te slaan? Wanneer je slaan wilt, loop dan weg en sla je eigen. Kerkrover, jij driedubbele dief. Wat scheldt u mij voor, dief? Je geeft het mij terug, gauw, dief. Of mijn zweep komt ten berde. Waar zijn je handen? Hier is er één en hier dander. Waar heb je de derde? Zoek eens in jouw geweten, want dat moet jou wel plagen. Ja, omdat ik je niet hard genoeg heb geslagen. Maar ik haal mijn schavel in, tenzij je me zegt wat je hebt gestolen. Niks. Nee, waarachtig niet. Ik zweer het. Waar heb je het verscholen? Je mantel uit. Ik heb zeker geen schuld. Zoek maar waar je wilt. Waar is jouw broek meegevuld? Isaac, ik heb je als ik die leeg haal. Die mag je open doen. Alleen een muntenweegschaal. Keer hem om. Schud hem leeg. Geheel en totaal. Dat is de zak van mijn baas waarin ik het geld ophaal. En je heupzak? Daarin zit niks van jou zoals ik je gewoon toon. Wie is jouw baas? Jouw aanstaande schoonzoon. Ik ben al wel anderhalf jaar zijn kassier. En als je geld moest ophalen, wat doe jij dan hier? Ik was onderweg en toen hiel jij me tegen. Oh, loop naar de galg. Dat is me lekker gezegen. Nee, hier kan ik mijn geld niet laten. Ik moet het weer opgraven. Maak dat je wegkomt. Hop. En kijk niet om. Of breek je de kop. Hop. Ik geloof vast en zeker dat de gierige vrek een geknoopte doek vol geld begraven heeft achter de hek. En als ik die vind, geloof maar dat ik hem roof. Stop. Godzakken, jongens. Hij heeft daar een hele doofpot. Als die boden vol geld zitten, ben ik gered. Want ik heb mijn baas 400-500 gulden afgezet. Dat zou ik zo kunnen verheffen. Ik kan wel jubelen om dat goud. Hij vindt het hier vast niet meer vertrouwd.
Ritsert. Wat hoor ik, heb jij Warnaars dochter verkracht? Oh, wat is de jeugd toch roekeloos en dom en ondoordacht. Verkrachten. Oh, verkrachten. Jongen, dit wordt mijn dood. Verkracht of niet verkracht, het verschil is niet zo groot. Ze schreeuwde heus niet hard om vader of om buren. Hoe kwam je erbij? Hoe dorst het avontuur? Besefte je dan niet dat dat zou leiden tot verdriet? Het ging anders dan je dacht. Hoor, zo is het geschied. Jawel. Ach, het is of de jongeren van u allemaal mal zijn. Toen Grietje Goossens trouwde, zou er gemaskerd bal zijn. Ik kwam met mijn kameraden uit de kroeg de Moreaan, waar we met z'n allen een uur aan de toog hadden gestaan. Och, daar hebben we geweldig gedronken. Het kwam niet op een kroes aan. En leek ik dus van buiten al wild. Van binnen was ik nog een veel wilder snoeshaan. Al dus was ik eraan toe toen ik naar de bruiloft toe ging. En daar waren ze aan het zuipen of heel Holland er vanaf ging. Ik raakte mijn vrienden kwijt toen ik even achterbleef in een straatje. En toen zag ik Klaartje aan haar deur. Dus maakte ik met haar een praatje. Ze liet me binnen. We waren moedersiel alleen. Ik vond haar mooi. Ja, ik ben niet van steen. Ze had me niet herkend. Hoe ze me ook bekeek. Maar ja, ze zag wel dat ik niet op een bootsgezel leek. Opeens bedacht ik toen, naar elkeen kon horen, haar vader haar gedreigd had dat hij haar zou smoren als ze de deur durfde open te doen nadat hij naar bed was gegaan. En dat ze dus liever zou sterven dan alarm te durven slaan. En voor haar vader, net zo bang als voor haar kabouter, zo dacht ik bij mezelf. En toen werd ik wat geen fraaie daad, dat geef ik toe. Maar ik heb hem volbracht. Hoe weet je dat ze zwanger is? Ik heb vanaf die nacht, zoveel ik kon, voortdurend acht op haar geslagen. En gezien hoe ze dikker en dikker werd. Dus moet ze een kindje dragen. Het kan niet veel dagen meer duren. Goed geschat of ze ligt in de kraam en de vroedvrouw moet op pad. Oh, wat kan ik nog zeggen? Oh, ik schaam me dat je uit mij bent geboren. Toe, moeder. Word niet kwaad. Die moeite is verloren. Stem erin toe dat ik haar trouw in deugd en ere. Als we een ander moeten geven wat we zelf begeren, dat ons geschiet, dan zit daar nog wel iets in. Wow. Oh, maar zulk een huwelijk. Dat is toch al te min. Zo even heb ik je als een parel van een vent geloofd. En nu zet je jezelf zo'n lelijke hoed op het hoofd om zo je kostelijke doening weg te smijten in een huwelijk. Ach, moeder. Klagen helpt niet. Al vindt u het ook afschuwelijk. Het meisje is eerlijk. En heus niet van de boosten. Ja, dat is waar, ja. Ja, je moet jezelf altijd met iets nog ergens troosten. Je had Janneke Joostes wel kunnen krijgen tot je deel. Met 20.000 gulden. Dat is toch een heel keurige dochter. En haar vader, dat is een potter, joh. Die kwijle babbel. Of wijntje wispeltuur. Dat is een echte stottertong. Een stottertong. Maar denk eens in wat een boel zij nog te wachten heeft. Haar moeder zit nog op de stoel. Maar als die komt te sterven, krijgt ze een aardige duit te pakken. Als ze nog op de stoel zit, laat haar dan maar rustig uitkakken. Toe, praat me liever niet van stapelgekke vrouwen. Nou, het is toch te laat. Het baat niet. Jij moet trouwen. Maar zeg me dan eens hoe we het met je oom moeten klaren. Zodat hij alsnog de vrijster laat varen, hoewel de tijd van het huwelijk al is vastgesteld. Oh, stemt hij daar ooit in toe? En ruimt hij voor jou het veld? Dat doet hij gauw genoeg als zijn verstand niet blind is. Hoezo? Vraag je dat nog?
Wel, omdat zij met kind is. Ach, ja, dat is waar, och. Waar heb ik mijn verstand? Ja, mijn hersens zijn ontsteld. Hij vrijt haar niet uit kalverliefde. En ook niet om haar geld. Hm. Bereid hem zachtjes voor. Dan zal hij het me niet beletten. Als hij vrijgezel blijft en jij trouwt een arme vrouw, dan kan ik het een tegenover het ander zetten. Want als ik dan erfgenaam word van zijn ijzeren kist, dan erf jij daaruit haast zoveel als je nu aan bruidschat mist. Die wagenaar draagt zijn naam met ere. Wat een nar is dat. De pot verstoppen onder een steiger in de nieuwe stad. Oh, ik wou dat ik hem terugvond. Waarvoor zou ik willen dood zijn? Wat overkomt mij toch? Zou ik geen man in nood zijn? Houd de dief! Houd de dief. Welke dief? Ik weet het niet. Hij is al weg met de buit. Zijn ogen soms ook gestolen? Hoe zit het? Loop ik voor of achteruit? Ik weet het waarachtig niet. Ontstemd zijn al mijn orgelpijpen. Ik vraag u, brave burgers, kunnen jullie het beter begrijpen? Heeft niemand de dief gezien? Niemand niet? Oh, waar hij gaat, waar hij staat. Waar hij loopt, waar hij vliegt. Ik zal hem naschrijven naar alle landen. Ik bid u, brave burgers. Ik bid u met gevouwen handen, sta me bij mijn nood, verhoor mijn klacht. Omdat ik de schelm kan vangen die mij om hals heeft gebracht. Het is voor het eerst in mijn leven dat ik zo schandelijk werd bedrogen. Ja, heus. Wat zegt u? U bent geen leugenaar. Dat zie ik aan uw neus. Weet u waarin hij ging? Toe, zeg het mij als u behaagt. Dan zal ik ervoor zorgen dat mijn aanstaande schoonzoon u op zijn bruiloft vraagt. Toe, wilt u me daarmee grieven? Wat grinnikt u? Zit daar bij jullie ook vol dieven? Fouilleer elkaar dan eens. Misschien schaf me dat raad. Heeft niemand mijn geld? Oh, ik ben desperaat. Want de arme komt moeilijk de hemel binnen. Wauw, verlies ik mijn geld, dan verlies ik mijn zinnen. Waar moet ik beginnen? In mijn hoofd raast het wild. Aan mijn mooie die bloemen tegelijk verspild. En nu speelt een knaap, ergens vrij uit de zwierigaard. Met mijn mooie dubloenen. En scheldt mij voor gierigaard, voor gek en voor vrek. Terwijl hij zich verblijden kan. Geloof die beste mensen, dat een mens zoiets lijden kan. Oh, ik spring haast uit mijn vel van de spijt. Wat een kabaal is dat daar op straat. Wie maakte dat lawaai? Zou er een vos in het kippenhok zitten? Of zou het een kar vol mallen zijn? Het is Warnar, daar heb je het. Zijn dochter moet bevallen zijn. Wat kan er in deze het beste gedaan? Zal ik weglopen? Blijven? Of naar hem toe gaan? Nee. Nee, het past niet dat ik hem schreeuwen laat zonder erbarmen. Het hoge woord moet eruit. Wie is daar? Ik, Ogarme. Ogarme kan ik beter zeggen. Zeg het dan maar. Oh, wat is het leven donker en zwaar. Op aarde is er niemand mij gelijk in ellende. Houd goede moed. Maar hoe kan ik dat? Ik heb het gedaan. Het werd tijd dat ik bekende. Wat zeg je daar? De waarheid. Een vrijer. Hoe kan dat dan? Ik heb jouw vader zaliger gekend. Dat was een ander man. Hoe kwam het in jouw gedachten mij te verderven en al mijn nageslachten? Ik was ertoe gedwongen.
Het heeft zo moeten zijn. Ertoe gedwongen. Oh, je geeft het schone schijn, maar het deugt niet. Ik beken, ik heb zeer zwaar misdreven. En ik bid je, duid het mij niet euvel. Wil het mij vergeven? Het is een schande dat jij de hand aan mijn liefste bezit dorst te slaan. Ik heb het in dronkenschap en uit liefde gedaan. Je maakt het niet meer weg. Dus, wees ermee tevreden. Nee. Nee, bij God. Daarop zeg ik nee. Je geeft het mij terug of ik draai jou de kraag om. Wat wil je van mij terug? Toch niet jouw dochters maagdom? Hoe kan ik je daaraan helpen? Daarvoor is het nu te laat. Laat mijn dochter, mijn dochter. Je pleegt een snode daad. Het lievere gedacht blijft eraf, want het is niet van mij. Omdat ik dat niet deed, is het terecht dat ik de schat hou voor mij? Houden voor jou? Wat van mij is? Man, val jij dood? Goed, goed. Doe zoals jij het wil. Maar het is al te snood dat ze voor mij is en niemand anders. Kun je zelf ook wel begrijpen. Voor jou en niemand anders? Man, blijf jij je vergrijpen? God zal drementen, geef je hem niet terug. Wat? Ik ga naar de schout. Wat moet ik jou weer geven? Mijn pot met goud. Anders vertel ik het gerecht waar mijn pot met centen is. Ik weet van geen pot of goud. Maar jij deed hier net een bekentenis. Ben jij wel goed bij zinnen? Dat ik ook maar iets zou gappen? Je hebt het zelf bekend. Je schijnt me niet te snappen. Ik hou me aan jouw bekentenis en dat is alles wat ik weet. Ik meende dat iets anders de oorzaak was van al uw leed. Ik dacht dat u op de hoogte was gekomen van... zaken die u en mij ten zeerste raken. Daarover zou ik willen spreken, als dat van pas. Zeg je mij naar waarheid dat jij de dief niet was? Ik? Nee, natuurlijk niet. Wie dan wel? Dat kan ik u niet verklaren. En als je het te weten komt, zal je het mij dan openbaren? Met heel mijn hart. Laat die zorg u niet plagen. Zonder enig vindersloon van mij te vragen? Zonder vindersloon. Op voordeel wil ik niet aandringen. Zonder vrijheid voor de dief te bedingen? Zonder dat. Als je hem vindt, pak hem gerust bij zijn kop. Zweer het onder reden? Ja. Steek je vingers op. Al gedaan, man. Goed. Wat heb je nu te zeggen? Jij hebt een dochter. Ja. Mooi kind. En niet slecht. Ik heb ze vandaag aan jou rijkoom. Ten huwelijk toegezegd. Vanavond is er familieraad omtrent die trouwbesluit. Ja, dat kwam ik je zeggen. Mijn oom scheidt ermee uit. Oh. Oh. De ziekte van Sint Valentijn. Laat die hem overkomen. Nu uitscheiden. Ik had al alles aangenomen. Heb toch geduld dat je zijn redenen leert. Het huis is schoongemaakt. De familie geïnviteerd. Door hem ben ik mijn geld kwijt. Door hem ben ik nu stuk. Luister, ik breng je goed nieuws. Wens ons ermee geluk. Geluk? Amen, dat de Heer het ons mogen geven. Ik richt tot jou mijn... hartsgrondige beden dat je mij zult vergeven wat ik misdeed in het verleden tegen jou en je dochter. Niet uit vilijne boosheid, maar uit hete min en dronken roekeloosheid. Ik zal haar tot vrouw nemen als je dat begeert. Want ik moet het bekennen. Ik heb haar onteerd en ze is op het ogenblik op het uiterste zwanger. Wat overkomt mij toch? Waarom nog verder te leven? Het is te veel, te veel. Waarom klaag je zo luid? U zult net zo snel grootvader zijn als je dochter bruid. Niemand trof het ongeluk met nog grover gram. Daarom was mijn oom akkoord dat ik haar overnam. Ga zelf maar binnenkijken of ik de waarheid spreek of niet. Een ongeluk komt nooit alleen. Verdriet geeft nog meer verdriet. De voorspoed schijnt voor mij alleen nog maar te wijken. Je zult zien dat het zo is. Ik moet het bekijken. Een doofpot vol dubloenen. Die stomme kop.
Ik wed dat ik hem niet onder een steiger stop. Zo moet er met die vrek worden omgesprongen. Die kon ze lekker niet. Ja, het is de jongen. Al 3 uur geleden was hij bij mij in de boekerij. En hij is vast nog niet thuis geweest sinds hij scheiden van mij. Zo hoor je hem te nemen, die nou een vogelschik. Lekker. Kom eens hier. Wat heb je een schik? Godverdjudas, Rutsert. Waar laat ik de buit? Heb ik geen schaamte in je lijf? Hoezo? Vraag je dat nog? Guit. Ik ben bespied, hij weet ervan. Heb je het ontvangen? Moet ik zeggen, hoe krijg ik hem weg? Wel, Bengel, ben je doof geworden? Hoor je niet wat ik zeg? Het geld. Ja. Ja. Ik heb het geïncasseerd, maar men heeft mij er zoveel klein geld bij uitgekeerd dat de hele pot haast niet te dragen is, zo zwaar. Zweet je daarom zo? Wat zou je denken van de wisselaar? Maar ik zet het er wel eens betaald. Daar wil ik op zweren. Laat dan eens zien. Wat heb je aan laten smeren? Waar is de specificatie? Die heb ik in mijn zakboekje gezet. Laat lezen. Zo gauw ik thuis kom, schrijf ik hem over in het net. Ik heb nog elders zaken. Laat zien. Wil jij soms iets verdoezelen? Oh, mijn zakboekje is weg. Wat sta je in je jas te voezelen? Niks. Ik heb alleen zo'n jeuk in mijn zij. Ik wed dat je daar pastijtjes hebt of ander snoeperij. Mantel open. Het is hier geen maskerade. Goh, Ritsert, als je het kon verhelen, ik zou jou voor de helft in profijt laten delen. Dan kan je al de kasteleins betalen van oost tot west. En nog een tijdje het heertje spelen van de rest. Ik heb een avontuurtje gehad. En dat is bijster naar mijn zin. Je hebt, denk ik, een doosje gevonden met een juweel. Nou ja, een vals erin. Vals? Zeg er maar u tegen, daar zit je niet fout. Je hebt bij het wapenhuis een pot bier gepakt. Noem het maar een pot met goud. Zo vol dubloenen dat ik hem nauwelijks kan dragen. Godsamme, ik verschiet van kleur. Er begint mij iets te dagen. Waar heb je hem vandaan gehaald? Zoiets heb ik nog nooit gehoord. Kinder onder de steiger bij de Heiligewegpoort. Daar lag je goed diep in de modder te soppen. Jij deugt niet. Daar heb je buurman Warnaert zien verstoppen. En dat is mijn aanstaande schoonvader. Wat zeg je me daar? Mijn aanstaande schoonvader. Nou, dat vind ik raar. Ze mogen me hangen, maar ik snap niks van die boodschap. Sticht jij met je oom een familievennootschap? Mijn oom staat zijn bruidegomsplaats af aan mij. De bruidegom van Klaartje? Jij? Tussen was ik je zeg. Rijkoom heeft er afgestaan omdat ze zwanger is van mij en nu kan gaan bevallen. Kom, ga nu naar Warnaert toe. Naar Warnaert toe? Wat mag dat beduiden? Ik heb het eerlijk gevonden. Zulk vinden is stelen. Je bazelt. En stelen is zonde. Ja, nu jij zijn dochter krijgt. Maar van mij uit bekeken. Tum casus mutatur. Je hebt gemakkelijk spreken, maar ga eens eerlijk bij jezelf te raden, man. Ga mee, zeg ik je. En praat me daar niet van. Zijn ze opgelost, de bezwaren al te raden? Al komt jouw kind. Die heeft een rijke vader. Kan hij geen kwaad meer. Maar God vergeten, wat hebben wij in de bezochtheid gezeten? Nu hij jou ten huwelijk vroeg op zijn woord, nu zullen wij schransen als de bruiloftsdag loort. En wie weet, vind ik dan ook een vleier uit de grote woord. Oh, het zal een dubbelvrees zijn. Huwelijk en doop. Alle zuinige lieden volgen ons stel in deze stap. Het komt profijtelijk uit. Twee vliegen in één klap. Wat zit ik hier te dralen? Ik zal toch Geertje gaan, zo kan schoonmoeder bij bevalling gaan. Maar die moet erbij wezen. Ja, zeker. Goeiedag. Mens, wat vlieg je op me af, wil heren mijn tijd? Goeiedag. Ja, wat wil je? Het is de hoogste tijd. Je bent de moeder van de vader, dus je hoort erbij. Oh, buurman Warner doet er goed aan te laten vragen aan mij. Ja, dat geloof ik ook. Stel dat we het zonder jou deden. Nou, ik sla mijn cape om. Ik ga mee. Oh ja. Wanneer begonnen de weeën? Heeft ze de volle 9 maanden gedragen? Ach, ze kwamen alleen van angst al in de warensdagen.
toen haar vader haar vanmorgen zei dat hij haar aan Rijkert besteed had. Oh, dat verborgen zwanger zijn, dat weet wat. Ik zou het mijn vijanden niet toewensen. Zo ben ik ervoor bevreesd. Is de vroedvrouw er al? Die is al lang geweest. Want voor haar vader van jouw zoon de waarheid had vernomen, had ik al in het geheim een vroedvrouw laten komen. Achter, door het keldervenster. Iemand die het wist. Mens, hoe kom je erop? Ja. Jouw zoon heeft niet slecht gevist. Ja, ik hoop dat het waar is. Wat? Ja. Laat mijn zoon door haar bemind zijn. Oh god, het is een fijne meid. Ze zal voor jou een goed kind zijn. Kom mee, we stappen op. Blijf hier niet langer hangen. Je verspilt je tijd met al je lofzangen. Ze was zo'n lekker dier. Ze zat vol slimme stukjes. Want toen ze begon te lopen, scharrelend langs stoelen en krukjes, zat ze achter de rozijnen en achter de pot waar de suiker in zat. Want toen haar moeder, nu bij God nog leefde, ging het niet zo zuinig toe. Oh, want dat scheelde heel wat. Bij de meisjes als een vrouw die gevoel voor de huishouden had. Kon ik mijn baas maar ruilen dat zijn vrouw weer kwam en hij hemelvoer. Ben je klaar? Klaartjes op en top haar moer. Ik wil er wel op zweren. Maar wat zou dat baten? Je kunt je gerust op mijn woorden verlaten. Die is een Rebecca de tweede. En zo zal ze voor haar man zorgen. Die is zwaar wat ik zeg. Oh, heer. Zij en ik kunnen zo goed met elkaar overweg. Weg. Weg. De gek en zijn geld zijn al bijna gescheiden. Wij zullen ons voor een nozel houden. Voor een paar stommerikken. Laat het half jaar op rente staan. Dat kun je in ere flikken. Profijt van andermans geld trekken. Zou dat ons betamen? En waarom niet? Er zijn ook heel wat rijke luiten samen in vennootschap. Waar deen 10, 20.000 gulden jarenlang onder zich houdt van dander. Dacht je dat ze die stil lieten liggen? We waren het wel uilen. Zulk volk mag er dan onder eerlijke mensen wel schuilen. Maar ze zijn nog niet eerlijk. Al dragen ze uiterlijk daarvan de tekenen. Ze kunnen ervan op aan dat men het hun na zal rekenen. Als je je handen thuis houdt, dan groeien goederen niet. Als ze niet groeien willen, dan groeien ze maar niet. Dacht je mij te verleiden? Dat lukt die schavuit niet. Niemand als je uitkijkt. Maar daar zie ik Richard aankomen. Buurman Warner, nooit heb je blijer tijding vernomen. Ook al ben je nu een man van bijna 70 jaar oud. Hoezo? Jouw pot is behouden. En met al het goud. Is dat geen tijding om overeind te springen? Geluk doet wat het wil. Het laat zich niet dwingen. Het schijnt dat het me nu uit mijn zorgen verlost. Waar is hij? Hier. Oh, pot. Wat heb je me een zorg gekost? Dat wil ik nooit weer. Daar ben ik te slecht bij gevaren. Nooit wil ik nog potten met centen bewaren. Ik ben die spelletjes beu. En dat is ronduit gezegd. Maar wat doen we dan? Ik dank je voor je betrouwbaarheid. En daar ik nu genoeg heb om voor te leven en ik niet meer van dit kruis hou, schenk ik je al het geld als bruidschat bij je aanstaande huisvrouw. Goh, Richard, zit jij even goed met dit spel? Hij kan nog wel 30 jaar leven. Hij steekt in een taai vel. Omdat jij geplaagd wordt door het goede der aarde en het jou slechts leed doet, wil ik het aanvaarden. En jou in je ouderdom bijstaan tot jouw loon. Veel geluk, heer bruidegom. Veel geluk met jouw jonge zoon. Zo, laat ik hem eens zoenen.
van geluk ik ween. Oh. Hij lijkt op mij als was hij uit mijn aangezicht een slee. Een god, zou ik als enige in het moeras blijven steken? Ik moet het ijzer heet smeden. Mag ik ook eens spreken? Zeg maar wat er schort. Ach, ik kom 500 gulden aan de kast tekort. Buiten mijn schuld ben ik ze kwijt. Lieg niet. Hoe? Ik beloof het. Van mijn leven leg ik het niet meer met zulke maats aan. Voortaan zal ik op mijn zaakjes passen. Altijd. Had hij de pot niet gevonden, we waren hem mogelijk kwijt. Maar hij was van plan hem tot zijn eigen profijt te behouden. Ik bid u, laat hem niet alleen in de zorgen. Nu alle ongelukstormen en golven voorgoed zijn geslecht. Ik schenk je de 500 gulden. En wees voortaan een goede knecht. Bedankt. En dat je in de echt veel vreugde mag gewinnen. Ik verlang naar de kraamvrouw. Ze is gezond. Kom, kom binnen. Kom. Thank you.